De meeste pompen rekenen je het nog 5 of 10 centen meer, maar hier in Verwerd staat het echt. Een liter diesel voor minder dan €1. Wat vind je nou van deze prijzen? Dit zijn mooie prijzen. Maar nou wordt het wel leuk. Het is geweldig natuurlijk. Dus, dit wordt het eind van het jaar, jonge maand en zulke prijzen. Ideaal. De diesel van deze witte pomp in Verwerd komt uit hetzelfde depot in Greensloon dat ik de grote aanmerken haar brandstoffen waaihoudt. We kopen scherp in en daar letten we heel erg op. Dat is de eerste besparing eigenlijk. En we hebben kleine voorraden, dus we kunnen heel snel inspelen op een veranderende olieprijs. Ja, in dit geval een daling dan van de olieprijs. Daar kunnen we heel snel op inspelen en meteen ook zakken. Ik bij een per oren pompen in Friesland ken je het 1 liter dieselkeepje van minder dan €1. Oorzaak is de olieprijs die historisch leeg is. De productie van olie is de laatste tijd om, wils de vraag naar brandstof juist aanneemt. Ja, onvoorstelbaar. Dat hadden wij ook niet verwacht. Nee. Maar ja, je kan zien wat de markt doet uiteindelijk. Ja, er had niemand die had dit zien aankomen. Hier om deze tijd heen kost een liter diesel tientallen centen meer. In 2012 waren recordprijzen noteerd van liefst €1,50. 50 centen meer als nou dus. Dat zou mooi voor mij wel betrokken zijn. Ja, het is de laatste prijs een beetje zo'n size hier, hè? Ja, oké, inderdaad. Ja, dus, dan wordt het echt mooi auto rijden weer, hè? Ja. De olieprijzen en dus de brandstofprijzen litten haar dreig voor sissen. Ze gaan altijd op een del, maar de lege prijzen van nou blijven nou wel even, denkt de pompeigenaar. Nou, als ik nu een beetje de berichten zie, dan denk ik dat we dit het hele jaar wel vol kunnen houden, deze lage prijs. Misschien nog een beetje een daling, maar ik verwacht niet dat het nou echt omhoog gaat. En begrutsen hoeven we net te hebben, er zit nog altijd gewoon een paar centen marge op een liter brandstof. Dat zijn 116 liter, €116. Hé?